zorgen ze gezond, Gazon. Jij kunt in de schaduw zitten. En ik kan op mijn rug in het gras liggen. Oké, dan moeten we hier het anker maar uitgooien. Hé, die boomstam heeft ogen. Aarde, Safi. Huh? Het is maar goed dat ik met die boot in een zeepkistenrace heb meegedaan. Prettige dag verder. Vergeet niet dat je nou alleen nog maar boven water kan zwemmen. Hou je nou eens stil, zo krijg je toch nooit. Hé, hey, Safi, word eens wakker. Ik kan wel een goede jachthond gebruiken. Psst, Poes. Doe voorzichtig. Hey, ik dacht toch echt dat ik hem had. Zie je wel? Neem de volgende keer maar een emmer mee. Ja. Het is eigenlijk gewoon een wesp met grote vleugels. Moet je maar kijken. Ik zou maar oppassen. Misschien steekt hij straks toch in je vinger. Ik wist niet dat vlinders van die scherpe tandjes hadden. Ruikt lekker. En al die kleuren passen goed bij mijn gordijnen. Ja, en die bloemen zijn niet alleen lekker voor de neus, maar ook lekker in de mond. Alleen de doorns van die rozen blijven wel eens in je keel steken. Huh? Hé, hey, Poes, wat moet je met al die bloemen? Heb jij lijm bij je? Niet alleen bloemen houden van dieren, maar ik ook. Zullen wij eens winnen dat jij nou overal de blits maakt? Die pauw ergert zich blauw. Hé, shampoo. Moet je eens ruiken, joh. Ruiken doe je toch niet met je buk? Dat moet je met de binnenkant van je neus doen. Zo moet je dat aanpakken. Ik ben gek op koffie, Dolly, maar er moet wel een droog koekje bij. Dat blafje heb ik eerder gehoord. Zo blaft hij al jaren? Ja, maar de vorige keer dat hij zo blafte, had hij alle cookies vast geproefd. Nou heb je die mieren ook al handlangers. Schiet op, Safi. Ga erachteraan. De verbandtrommel gezien. Heeft dat nog zin dan? Ja. Oh, heb jij ook al zo'n honger? Volgens mijn maag wel. Als we nou eens beginnen met dat blikje op te eten. Ik lust geen blik. Ik bedoel natuurlijk dat we de inhoud moeten verdelen. Lust je dat ook niet? Heeft een van jullie de opener soms meegenomen? Dat zou jij doen. Daar was ik al bang voor. Ik zal zorgen dat het goed komt.
En niet stiekem snoepen tijdens het werk, hè? Zullen we het anders met een rotsblok proberen? Ik moet het groter aanpakken. Als jij het niet kan, moeten we bramen zoeken. Huh? Geef niet, het moest toch geprakt. Hij moet toch open, want er groeien hier alleen maar rode bessen. En die kunnen hartstikke giftig zijn. Ik ga terug. Laat mij maar zwemmen. Dat gaat veel sneller dan met die boot. Afgesproken, maar ga je niet haasten, want daar krijg je alleen nog maar meer honger van. En niet gaan eten voordat ik terug ben. Dat kan niet eens. Doe je best. Als jij nou wat groente probeert te vinden, dan zal ik ervoor zorgen dat we straks wat meer vlees op tafel hebben dan alleen dat blikje krap. Het lijkt wel of ik zonder aas zit te vissen. Ik doe het wel zonder hengel. Ik ben hier. Als ik nou gewoon champignonnen ga zoeken, dan heb ik vlees en groente tegelijk. Ah. Ik droom. Oh, dat hier nog ligt. Daar snap ik niks van. Blijf af! Huh? Afgesproken werk. Honger. Ik geef het op. Had ik nou vanmorgen mijn tanden maar niet zo goed gepoetst, dan had ik nou tenminste nog wat gehad. Goed zo, volhouden, je kunt het heus wel. Jullie zouden toch wachten met eten totdat ik terug zou komen? Dat hebben we toch ook netjes gedaan? Geef die blik open dan maar, dan kunnen we eindelijk eten. Ik ben helemaal niet teruggezwommen. Ik wou alleen kijken of jij je wel aan de afspraak hield. Oh, lekker is dat. Zit ik me hier een beetje aan mijn afspraak te houden en dan ga jij achter een boom liggen wachten. Dat is maar goed ook. Anders was er straks helemaal geen krab meer geweest. Je ziet toch dat je het mis hebt? Hé, wacht! Hé, hier blijven! Weet je wel dat het stelen van iemands lunch strafbaar is? Dan maar herkauwen.